ben jij mooi. Wat ben jij mooi. Ja, maar deze is mooi. Hey. Oké. Okay. Hey, Jan, de papegaai. Hoi. Leuk. Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Roderick en Karin. Karin en Roderick, dat zijn wij. Het is vandaag vrijdag 3 september 2021 en het is nu 16:36, dus het is, zeg dat goed? Nee, niet 16:36, het is 15:35. Wat, zonnetje. Dus ja, wij gaan dus nu even naar de Vogelkelder en we wensen jullie gewoon heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. Zo, we zijn dus nu bij de Vogelkelder. Ja, het is hier helemaal vernieuwd. Eens kijken, is leuk. Allemaal van dat soort dingen. Kijk. Kijk, meneer Monkey. Ja, helemaal geweldig. Leuk. Torretje. Huh? Torretje. Waar, torretje? Ja, zo. Dit is gaaf hoor. Wauw. Een slakje. Ja, slakken. Heel veel leuk. Ja. Want deze is ook gaaf hoor, deze steen. Kijk dan. Oeh, very nice. Schildpadje. Oh, poesiemaal. Deze konijn die nou lekker ligt, dat is net een beetje beauty kleurtje. Zo mooi. Was het niet? Ik ga gewoon even lastig filmen. Nee, ik laat het niet vallen. En dan hebben we het nog daar mooi. En die achterste, dat is net weer draak die haar kleurtjes. Zo leuk. Zo lief. Oh. Wat is er dan? Hi. Wat is er dan? Wat is er dan? Waar is je maatje? Hi. Oeh, ga je daarop? Ja. Hier zit er een. En dan zit er een daar. Dat zijn mega bugs. Kijk, hier is die. Oeh, die ook. Ja, inderdaad. Die is heel mooi. Zo groot een bug die ook. Misschien. Dan gaan we even kijken of we hier wat kunnen vinden. Wat was er iets op mama vroeger? Wil je nog wat kunnen vinden? Want dat is dan zie je deze, maar... Ja. En dat slaapkoep, hè? Nee. Die is dood, ligt alleen maar een schedel. Ja, dat is mooi. Die is wakker als de lamp aan is en als het donker is. Ja. Ik ben ze niet. Ik zie niks. Nee. Ben je op de tweede? Ik zie
Ga je mooi passeren. Ja. En dan hebben we hier nog, kijk, mooi tegen de muur aanlopen. Vier stuks. Ja, dan hebben we daar nog eentje. Hier twee. Ja, dat weet ik. I know. Hey. Dan ben je mooi in het passeren, jongen. Meid. Dit is ook weer een badegaan. Ja. Hi. Kindies. En wat heb je hier? Oh, een mooie schildpadje. Ik heb nog springen die beest. Joe, je meent het. Je moet toch niet af van babbelen. Ja, jij staat ook hier mooi. Ja. Darling, abadab. Hartstikke mooi. Wat hebben we hier nog allemaal? Geen idee. Oeh, kijk hier een hele mooie. Oeh, kijk eens. Gaaf. Ja, witte. Een witte. Zit hier nog wat in? Nope. Zit ze daar niet? Dat is tweeën. Oh, daar. Ja. Bijna niet. Ik zie ze. Hoi. Hoi. Jullie zijn ook weer zo mooi, hè? En deze... Ja, ook. Daar ook zeker bij te halen. Oeh, wat ben jij mooi. Oeh, wat ben jij mooi. Ja, maar deze is ook mooi. Hoi! Hey. Ja, ik lig lekker in zonnetje. Hé, hey. Hoi! Hey. Nou, dit zijn de reusachtige schildpadden. Kijk, daar heb je ook nog. Dus, ja. Yeah. Helemaal geweldig. En daar op de steen heb je ook nog. Zo gaaf. Zo. Kijk eens. Oké, hey Jan, de papegaai. Hoi. Hey Jan. Hi, kun je nog praten of niet, Jan? Jan, praat dan eens even. Of ga je niet praten tegen mij, Jan? Hey Jan. Ja, ik praat tegen jou. Jan. Ja. Aandacht? Of heb ik geen aandacht van jou? Hoi. Jan, ik wil aandacht van jou. Ja. Heb ik aandacht van jou? Nu? Ja. Heb ik aandacht van jou? Nou, Jan die vindt het vele malen belangrijker om zich te wassen dan met mij bezig te zijn. Hè, meneer Jan? Ja. Ja, en ik lieg niet, want hij heet inderdaad Jan de papegaai. Ja. Er niks aan doen? Nee. Hi.
Nee, toch maar niet? Oké, prima jongen. Zo, dan gaan we even hier onderdoor. Ja. Dan gaan we weer even naar mijn mannetje toe. Ja. Kijk. Hele mooi was het hier zo. Ja. Hier ook weer hele mooie, hè? Gaaf. Doe ik het zo, netjes. Zo, en vanaf de vogelkelder zijn we weer bij de mal. Ja, bij de mal, mal. Ben je mal? Ja. Ik ben niet mal, maar we zijn wel bij de mal, toch? Helemaal. Ben je mal? Ja. Mooi, dat is fijn. Nou, Roderick wel. Roderick is helemaal mal. Hé, hey, DJ. Hallo, DJ. Wat het niet? Nee. Mr. Rose. Ja, precies. Mr. Dandruff. De wat? Mr. Dandruff. Ja, precies. Dus ja, we gaan nu even naar de AC Tion. Dat is althans haar band, schat. Nou, dat moet ik ook niet hebben, dan word ik helemaal gek. Nee, hij zit niet goed. Hij zit niet goed. Nee, lief, luister. Deze ding moet helemaal hier op het midden, juist. Kijk, dat en dat moet een beetje op en op de bovenkant komen. Nou, doe die eens op. Hij is wel grappig bij jou nu. Dat kleurtje, dat staat je wel goed. Zijkant? Zijkant? Hij staat je wel heel goed. Het zijn we elkaar stel dat je zot ook hè, bij elkaar. Heerlijk. Mag ik jou en jou eens een keer sminken in dat groen? Nee. Met die leuke neus? Nee. Of juist helemaal in het rood? Is ook leuk. Nee. Dit een beetje is leuk. Nee. Waarom niet? Nee, allemaal. Goed, even piercen dropjes. Nee, dat is leuk voor jou. Ja. Lampje. Ja. Maar kijk eens, we hebben ook allemaal alweer kerstballen. Serieus? Kerstballen. 1500 lights voor 30 euro. 25.000. Jezus, mintjes. Oh, mijn hemel. Die is leuk, hè? Deze? Ja, die is heel gaaf. Ja. Jas even op. Ja hoor, en er is ook al uit en gegeten. Serieus? Ah. Oh. Nou, deze mogen ze al in principe niet meer verkopen dan. Die ook al niet. Zo, leg ik lekker daar neer. Hartstikke mooi. Deze mogen ze ook al niet meer verkopen. Zo. Nee, dat mag gewoon niet meer. Sorry, ik kan er niks aan doen. Zo, nou, we zijn dus alweer even thuis. Ja. Ik heb dus nou deze gordijnen hangen. Deze witte. Maar die gaan we zo meteen vervangen. Dus ik zou zeggen, kijk even mee, gezellig. Maar zo meteen ziet het er weer anders uit. Nou, Roderick heeft een lekker toetje. Heerlijk. Yummy. Wil je ook een hapje? Nee. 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 Nee? Oké. Okay. Ook niet lekker meer. Ik hou al op. Ik hou op. Een hapje voor Kari. Nee. Kappen. Stop. Grote jongen. Nee. Zo, wij zijn dus, wat jullie hebben kunnen zien, zijn we dus bij de vogelkelder geweest. Ja. En de huidige kattenbak is kapot. Want ik heb een luxere kattenbak. Ik zal het even. Deze heb ik dus nu. Ja, nou, een soort gelijke. Ja, toch? Heet dat zo, hè? Ja, ik een soort gelijke. Ik heb dus nu zo één. Maar, zoals je kan zien,
zit er dus een hendel aan hier. En die hendel is dus kadoek aan de binnenkant. Dus ja, dan doet hij weinig. Dus dan heb ik zoiets van, nou, dan moet er gewoon weer een nieuw kattenbak komen. Want draken is dan dat gaat heel erg kieskeurig. Zoals mijn moeder weet en zoals ik weet en zoals Rodan weet. Die is zo mishandeld geweest. Ik heb met haar zoveel kattenbakken uitgeprobeerd. Accepteert ze niet, alleen deze. Dus ja, dan ben ik wel weer even goud geld kwijt. Maar gelukkig spaar ik op mijn bank. Dus ja, ik kon dit even missen. En nee, ik ga nog niet wissen. Nee. Nope. Zo. En een plakbandje is er al vanaf. Zo, ik ga hem even openmaken. Een karton. Joehoe. Auw, dat deed ik zelf. Zo. Zo. Dan heb ik hier een hele grote pak. Dan heb ik hier ook weer allemaal zakjes en alles. Voor de kattenbak. Erg handig. Nou ja. En zo ziet het kattenbak er dus al sowieso uit. Ja, dit is de goede kant. Kijk. En hier komt dus het kattengrit in deze bak. En als je dus aan deze kant het hendeltje hebt, dan ga je hem dus eigenlijk... Ja, ik draai me heel veel om mensen, maar dat maakt niet uit. Dit is dus de achterkant. Nou, de kat komt hier. Nou, die gaat even zijn behoeftes doen. En dan heb je hier dus allemaal gleufjes. Dat zie je dus nu niet zo echt lekker op camera waarschijnlijk. Maar oké. Okay. En dan als je hem gaat zeven, dan ga je hem dus aan deze kant. Heb je dus die hendel. En dan is het zo. En dan komt het dus zo. Ja. Ga je weer aan het draaien. Ja. Blijf draaien. Dat zei ik toch. En dan doe je hem even zo. En dan keep je hem zo eigenlijk in de laap. Ja. Kind kan de was doen, zeggen ze wel eens. Hè? Zo. En deze is nog niet zo heel zwaar. Gelukkig. Mooi. En hebben we hier nog een kartonnetje. Yay. En hier. Kijk, hier hebben we de hendel. Hé, hey, die moest ik hebben. Yay. Zo. Nog meer. Zo. En dan hebben we hier de bak. Kijk eens even kijken. Zo, die zit er ook weer in. Hoop ik, dan toch, hoop ik. Ik ga het zoeken hoor, of het maar wel goed zit. Even goed aandrukken, dat was hem. Ja. Goed aandrukken. En dan zit hij als gegoten. Hoop ik. Ik kan wel goed erin doen. Anders werkt hij nog niet. Nee. Dan hebben we hier de mooie deksel. Ja. Alles zit goed vast bij deze. Het is heel simpel deze, gelukkig. Roderick heeft er soms nog een beetje problemen mee, maar dat maakt niet uit. Kijk, deze klepje, er zit altijd dus een klepje aan vast. Altijd handig. Voor als je kat dat fijn vindt. Nou, draak je daarin tegen, die kan daar niet tegen. Dus dit klepje gaat er altijd weer vanaf. Top. Bewaar hem wel. Ik mis wat. Nee. Maar die kan ik zo meteen wel pakken. Dat maakt niet uit. Komt helemaal goed. Even kijken. Ja, het zit hierin. Ja. Roderick die zegt wat op de achtergrond. Kijk, dan doe ik deze doos even daar rood toe. Hartstikke mooi. Zo, kan hij weer oppakken. Ja. Ik zei al dat ik iets
miste. Maar ik mis helemaal niks. Ik mis helemaal moppen naar de Jento. Helemaal niks. Wat zit namelijk hierin, mensen? Wat zit namelijk in dit dingetje? Ja. Zo. Zo. Even losmaken. Even losmaken. We moeten wel lukken. Ja joh. En dan komt de Ro weer met de schaar aan. Maar ik heb het al. Want dit is gewoon plakband. Kijk. Dat is heel lief. Maar ik heb lange vingers. Kijk. En dan deze gaan we nog niet gebruiken. Want dit is voor de... Die keer gewoon weer in de andere ding. Maakt niet uit. Hey. Ik heb hier dus een mooie... raampje voor een dak. Ja. Kiekeboe. Hoi. Wat is dat? Oeh. Ben je bang? Oh, schattig. Zo. Hartstikke mooi. Dan moet je daar maar niet staan. Nou, gaan we deze er even gelijk in doen. Zo. En we gaan deze vastklikken. Nou, de kind kan de was doen, zeggen ze wel eens. Dan moet ik het wel goed doen. Wat zeg ik? Dan moet ik het wel goed doen. Nee. Wat zeg ik? Dan moet ik het wel goed doen. Jee, dat zit er overal op. Ik kan ook weg. Ja. Mooi. Even de laars even vrijmaken van onnodige dingen. Even weer kieperen. Nog even een keertje die kant op. Hartstikke mooi. Nou. Ik zal de link even onder in de beschrijving zetten voor de... Oh, het gaat weer weg ook. Wauw. Nee, maar nu zit de kattenbak weer goed. En ja, helemaal top. Ben ik weer blij mee voor de diertjes. Top. Zit goed in elkaar. Jee. Ja, straks. Ik ga deze vlog gezellig met jullie afsluiten. Dus vond je deze vlog nou leuk? Ik zou zeggen, abonneer even hier beneden. Doe het duimpje omhoog. Doe het belletje aan, want dan blijf je op de hoogte. Want elke dag om 2 uur komt er een vlog online. En laat een leuke reactie achter. En dan zie ik jullie graag weer morgen bij een gloednieuwe vlog weer terug. Doedels!